Zeeuwse boeren moeten noodgedwongen overschakelen op andere gewassen door klimaatverandering. Zo is de uienteelt in Zeeland heel moeilijk geworden. De uien die hebben heel veel last gehad van de droge jaren, zeg maar. En die doen het ook gewoon slecht met een droog jaar. En daardoor is gewoon een aantal jaren de teelt gewoon ook mislukt van die uien. En verder in deze Zeeland nu. Eindelijk een plan voor de bouwput en gratis reclame voor ondernemers. Goedenavond. Aanpassen of leven in onzekerheid. Dat lijkt de keuze te zijn voor Zeeuwse akkerbouwers. Veel boeren passen hun gewas aan omdat ze door de klimaatverandering steeds minder vaak op een goede oogst kunnen rekenen. Vooral uien en tarwe hebben het zwaar in Zeeland. Maar suikerbieten bieden de boeren juist weer hoop. Door het veranderde klimaat zie je toch dat er een verschuiving plaatsvindt van teelt, ook in Zeeland. Dus moeten boeren zich aanpassen. Vooral in de uienteelt is dit duidelijk te zien. De aanblik van velden vol uien komt steeds minder vaak voor. Sinds 2017 is het aantal hectares uien met meer dan de helft verminderd. Vooral de uien die hebben heel veel last gehad van de droge jaren, zeg maar. En die doen het ook gewoon slecht met een droog jaar. En daardoor is gewoon een aantal jaren de teelt gewoon ook mislukt van die uien. Zeeland werd altijd gezien als een echt uiengebied, maar ook dat verschuift. Er worden nog echt ook veel uien geteeld in Zeeland, maar we zien wel dat gewoon het areaal uien afneemt en dat dat gewoon naar andere delen van het land gaat. En met de verwerking zit nog wel steeds hier, hè, dus waar alle aardappelen of uien ingepakt worden, dat vindt voornamelijk nog hier in de provincie plaats. Ook de hoeveelheid tarwe is in de afgelopen 7 jaar met ruim een kwart afgenomen. Vanwege de droge zomers gaan akkerbouwers vaker op zoek naar een alternatief dat het eigenlijk altijd goed doet in onze provincie. Nou ja, je ziet bijvoorbeeld, we staan nu hier in een perceel suikerbieten. Suikerbieten hebben het, ondanks de droge jaren, het gewoon de laatste jaren eigenlijk best goed gedaan. En daardoor zie je dat ook boeren, best een aantal boeren, zeggen, uitgebreid zijn in de teelt van suikerbieten. En dat komt enerzijds ook omdat het quotum van het suikerbiet af is gegaan en daarvoor in de plaats zijn leveringsbewijzen gegaan. En er zijn door heel veel ondernemers, ook in Zeeland, is daarin geïnvesteerd. Dus ja, je ziet dat het areaal suikerbieten daardoor wat is toegenomen. Ten Kate heeft zelf een familiebedrijf van ongeveer 100 hectare in de polders bij Poortvliet. 1/3 van het terrein staat vol aardappelen en 1/3 met tarwe. De rest is een mengeling met bijvoorbeeld ruimte voor suikerbieten. En ook dat is de afgelopen jaren veranderd. Ik zeg altijd van je moet niet op één ding gokken, maar het is belangrijk binnen je bedrijf natuurlijk gewoon ook omdat de financiële risico's worden steeds groter. Ook omdat gewoon de kosten bij ons ook enorm zijn gestegen de laatste jaren. En dan moet je gewoon zorgen dat je een paar stabiele factoren hebt. En suikerbieten is altijd een stabiele factor bij ons in ons bouwplan. De verwachting is dat de Zeeuwse akkerbouw er de komende jaren nog anders uit gaat zien. De politie heeft haar onderzoek naar de fatale brand in een huis van zorginstelling Sierelo in Arnhemuiden afgerond. Uit het onderzoek is gebleken dat de brand inderdaad hoogstwaarschijnlijk is ontstaan in een koelkast in de garage van het huis en dat de rookmelders goed werkten. De brand brak uit in de nacht van 2 op 3 augustus. Een 52-jarige bewoonster kwam bij de brand om het leven en een 57-jarige bewoner overleed later aan zijn verwondingen. Ook Sierelo zelf gaat nog onderzoek doen naar de brand en de afwikkeling daarvan. De politie heeft 2 mannen aangehouden vanwege een mishandeling gisteravond in de Bloemenlaan in Vlissingen. Het slachtoffer raakte daarbij gewond en moest met de ambulance naar het ziekenhuis worden gebracht. De 2 mannen zijn voor onderzoek en verhoor naar een politiecel in gevangenis Torentijd gebracht. De aanleiding van de mishandeling is nog niet duidelijk. Opnieuw een feestelijke dag voor Olympiër Anneloes Lammerts uit Schuddebeurs, hier rechtsbovenin te zien. Ze pakte vorige week tijdens de Olympische Spelen brons op het kitefoilen, de eerste Zeeuwse Olympische medaille in vele jaren. Lammerts werd vanmiddag samen met andere medaillewinnaars ontvangen op Paleis Huis ten Bosch door koning Willem-Alexander en koningin Maxima. Eindelijk een definitief plan lijkt het voor de Middelburgse bouwput. Want ooit moest hier in het centrum van Middelburg een nieuwe schouwburg komen. Maar door allerlei bouwtechnische en financiële problemen kwam de bouw nooit van de grond. En moest er zelfs water in de bouwput worden gepompt om de omgeving stabiel te kunnen houden.
Maar nu is het terrein aangekocht door een bouwbedrijf dat er appartementen, penthouses en ook een paar herenhuizen wil neerzetten. En de verkoop van de woningen op de plek van de bouwput begint eind dit jaar. Flink omvaren, lang wachten en ondertussen geld verliezen. Het is de bittere realiteit voor binnenvaartschippers in Zuid-Nederland, nu het Julianakanaal in Limburg is afgesloten. En dat zorgt voor flinke files op de Zeeuwse waterwegen. Het is hetzelfde als op de snelweg. Sluit een vaarweg af en de schepen zullen om moeten varen. Er gaat zeker vertraging komen. Op dit moment valt het mee. Dat komt natuurlijk door deels van de bouwvak- en vakantieperiode. Maar de vertragingen die zullen echt op gaan lopen. Afgelopen week was er eenmalig een 8 uur stremming of een 8 uur wachtperiode geweest. Ja, dat zullen we echt wel vaker gaan zien. En misschien nog wel oplopend richting 12 uur of langer. En dat laten we dat niet hopen, maar het is wat het is. Er zijn geen opties om te varen. Het nadeel hiervan is dat je tussen Rotterdam en Antwerpen al op een heel druk gebied zit. Daar komt het Julianakanaal nu nog bij. Dus ja, het gaat echt lang wachten worden hier. Onhandig gepland, zou je denken, maar Rijkswaterstaat kon niet langer wachten met alle werkzaamheden. Er kwam naar voren dat de staaldraden van de hefdeuren dermate slecht waren dat er echt noodgedwongen vervanging moest plaatsvinden. Het Julianakanaal liep qua planning iets naar voren. Ja, en dat is heel ongelukkig, maar dat valt nu even samen. Daar zijn de schippers niet blij mee uiteraard, maar ja, ook dat is wat het is. Wel zijn er maatregelen genomen. Zo staan er informatieborden langs de kanalen en zijn er meer ligplaatsen waar schippers maximaal 24 uur mogen liggen. Dus dat is mooi. En heel veel meer kan je daar ook niet aan doen. De werkzaamheden aan de Kreekraksluizen duren nog tot eind september. Je bedrijf promoten zonder dat het je heel veel geld kost. Dan is reclame maken via social media tegenwoordig de aangewezen manier. Maar ook daar moeten bedrijven zich steeds meer onderscheiden om nog op te vallen en succesvol te zijn. Maar sommige ondernemers lukt dat prima. Hey Sharon, hey, waar is leuk? Zeg Sharon en het Tassa kookbloesje. Toen dat ben toch altijd leuk, zei. Ik ben begonnen, ja, dat is al jaren alleen. En deed me fotootjes mee. En dan zat ik die op Facebook. En ja, toen kwam natuurlijk die coronaperiode. En dan wil je op de Maasenbereik naar laten zien wat daar in je winkel ligt. Dus ja, we zeiden, goh, ze hebben niet meer een filmpje doen. Dus ja, zo ben ik eigenlijk begonnen. En dan deed ik het eerst op zijn Hollands. Maar ja, dat kwam niet over, hoor. Dat gaf vlag geen leuk gevoel. Ik dacht, nee, zo ben ik gelaten. Ik bedoel het gewoon op zijn Zeeuws. Het is voor in de buurt, dus het hoeft niet voor in Holland. En ja, zo ben ik eigenlijk begonnen. Ook snoepjesmaker Kim van Dalen heeft in de coronaperiode sociale media ontdekt. 3 jaar geleden hebben we de eerste stapjes genomen in de wereld van sociale media, zeg maar. Dan zijn we begonnen met TikTok. Hebben we wat filmpjes gemaakt, wat geprutst. En bleek wel aan te slaan. Het heeft geleid tot een stijging van webshopverkoop van 400%. In de winkel is er sowieso ook een stijging van omzet gekomen. En we zien eigenlijk echt heel veel mensen die binnenkomen nu. Dus ja, er is heel veel gebeurd het afgelopen jaar. Volgens Van Dalen is het vergroten van je bereik het grootste voordeel van sociale media. 2 à 3 weken geleden hebben we toch een hele mooie mijlpaal bereikt. En dat is, we hebben de 2 miljard views op YouTube overschreden. Daarnaast krijg je op YouTube ook, zijn er ook mijlpalen. Wij zitten nu momenteel aan, laten we zeggen, 4,2 miljoen volgers. En ja, mensen vinden het leuk. Voor ons is het ook leuk natuurlijk. Ook Van Damme merkt dat het gebruik van sociale media werkt. Er komen veel meer mensen in de winkel. Bekenden, maar ook onbekenden die dus nu bereikt. En als we dat niet zouden aan, ja, dan is je omzet toch wel heel veel minder, hoor. Ja. Nee, dat hebben we echt nodig, hoor, om te overleven. De twee zijn er dan ook van overtuigd dat je als ondernemer anno 2024 niet zonder sociale media kunt. Het gebruik van sociale media in combinatie met de bedrijf runnen is een must. Toch in ons geval. Je kan zoveel mensen bereiken, ook door online shops kan je veel meer gaan verkopen. En ja, ik zou het niet meer willen of kunnen missen in ons bedrijf. Je wilt toch een omzet aan? Alles is best dieren. Dus je moet een omzet aan. En dat dan kan bereiken door filmpjes erop te zetten en foto's. Ja, fantastisch. En dat is natuurlijk ook niet zo duur, hè? Want een krant en alles, ja, het is gewoon niet meer te betalen.
En hij heeft er een broekje onder. Kort broekje. En die hele leuke sleppers. Kijk, er zitten ook van die mooie steentjes op. Heel leuk. En je tassen. Stek leuk, zeg je van Lola. Wat is het geheim? Ja, maar ben hoe zoals ik ben. En we nemen top speels. En ja, Sharon is gewoon een hartstikke leuke meid. En dat klikt. En ja, we proberen het gewoon leuk over te brengen. Heel mooi, Sharon. Dankjewel. Alsjeblieft. Na de warmste dag van het jaar gisteren was het vandaag andere koek, regen. Maar met temperaturen tot 28 graden was het nog steeds een heerlijke zomerdag in Zeeland. Maar vanavond toch een aantal flinke buien. En ook de rest van de week is het wisselvallig, maar we zien de zon toch ook regelmatig nog. En de temperaturen blijven ruim boven de 20 graden. En meer over het weer in Zeeland en ander Zeeuws nieuws op onze website en op de app voor mobieltjes en tablets. Lees daar bijvoorbeeld ook over de Internationale Linkshandige Dag. Want dat is het vandaag. 1 op de 10 mensen is linkshandig en dat komt neer op zo'n 39.000 Zeeuwen. En dan te bedenken dat linkshandigheid decennia geleden nog helemaal niet geaccepteerd was op school. Kinderen werden toen nog gedwongen om rechtshandig te leren schrijven. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne dinsdagavond en graag tot morgen.